Hier achter mij worden zo dadelijk de commercials van de online marketingbureau Wello getoond. Ik neem jullie mee met een kijkje achter de schermen en ga een paar interviews afnemen. Ik ben een van de oprichters van Wello. Ik ben tevens ook campagne manager bij Wello. Dus ik ben dagelijks bezig met klanten. Maar ik ben ook bezig met de branding van Wello en onze communicatie naar buiten toe. En daarom ben ik ook betrokken bij dit project. Ik proefde ook wat enthousiasme bij iedereen. En dat is precies wat we met dit project ook wilden bereiken. Dus niet alleen maar voor naar buiten toe, maar dat intern mensen ook enthousiast raken van wat wij allemaal doen. We hebben dit bedrijf in 2012 opgericht. Begin 2016 hebben we een hele rebranding gedaan en zijn we echt voor start gegaan. En ja, sindsdien is het echt geëxplodeerd. En is de campagne eigenlijk ook een soort ironische grap of we zelf klaar zijn voor meer klanten. En dat is tot nu toe gebleken van wel, maar het is wel echt heel hard gegaan. Het script samen met Nasser bedacht, de ideetjes uitgewerkt en nou, dat was hartstikke leuk. Uiteindelijk kwamen we dus op een best wel grappig concept van een eigenaar van een bedrijf die dan het probleem heeft dat hij gewoon te veel klanten ineens krijgt door de goede service van Wello. En nou, dat was de insteek en ik denk dat het best wel grappig is geworden, dat het leuk heeft uitgepakt op deze manier. Ik ben hier gekomen door de productieassistent eigenlijk, dat is namelijk mijn zus. En die was al bij het project betrokken en toen waren ze nog bezig met de selectie van acteurs. Ik moest gewoon als kledingontwerpster ten tonele komen en doen alsof ik ineens heel veel klanten had gekregen door Wello. We hebben de acteurs gefilmd voor een greenscreen en dat greenscreen dat kan je natuurlijk ja, weghalen. En in After Effects hebben we dan een nieuwe achtergrond geplaatst. En met allemaal leuke grappige effectjes zoals geanimeerde envelopjes en een lijn die door het plafond gaat. Ze hebben het gewoon een hele leuke komische draai aan gegeven aan de video's. En nou ja, ik denk dat ze wel grappig zijn geworden.